Hey Kev, kist dat bommenmaatje? Hè? Ja, krapke. Niks net. Toe. We blazen die hele klotenzooi op. Dat kind ommers nooit. Waar gaat het toe? Accepteer in de regering, Waarom? omdat het zo'n klotenzooi is. Voor Lionel. We willen wat betinken om hem te helpen. Echt ja. Leuk. Ja, maar zonder geweld. Waar zei dat? Als geweld broekst, verspillen ze door alle sympathie. Dan was toch dat ze wat voor die oplossen? Ja, of dat de meesten alle jaar mij helpen. Dan moeten we wat bedenken dat de zaak onder de aandacht brengt. De krantenbel of zo. Ja, dat zou helpen. Ja, of een actie betinken die op televisie komt. Onslag terreur. Kunnen wij niet wat in scène zetten? Yes, een onslag terreur! Ja, een flintuig kapen zeker. Leuk. Het is nog nooit jij die in Nederland, toch? Ja, weet ik net. Treinkapen, dat is volgesdien. Hier. Echt? Jochentje Zonnesantag in Drinten. Wow, cool. Wat weer dat? Molukkers, een volk uit Indonesië. Of, nee? De Molukken wie een eilandengroep dat krijgt als Indonesië eerst een kolonie wie van Nederland. Doet Indonesië zelfstandig waard, woenen de Molukken een eigen land worden, maar Indonesië had het INA. Een soort Molukkers binnen doe naar Nederland te komen. Ze zoenen hier maar tijdelijk bluwen. Nederland zou haar intussen helpen de Molukken zelfstandig te meidje en ze daarna weer ombrengen. Maar Nederland die niks. En om aandacht te vregen voor de zaak kaapten de Molukkers een trein. 2 keer. Eerst in 1974, toen in 77. En een squallen. Dat doen we, de squallen bezeggen. Toe. Met busjes van de marechaussee afgevoerd. Op datzelfde ogenblik arriveerden bij het academisch ziekenhuis in Groningen de gewonden. Maar had het Onder geholpen? mevrouw Oostveen. De studenten die in de trein de medische zorg voor De Molukken zijn nog altijd een onderdeel van Indonesië. Nee, dus. niet gewonden gegrepen Maar ze binnen er wel bekend bij worden. werden gebracht. Ik bedoel, aandacht. De binnen deden van. Dat is jammer, oors ziet een mooie stunt west. Nou, dat is dan duidelijk. Wat? Stunten zonder deerden, dat met het waan. Oké, hoe? Ja, wat woest? Een trein kapen, muts. En bij de punt besloot de regering gewapenderhand daaraan een einde te maken. We hier in het YouTube squallen over de Molukse kapingen. Oh ja, waarom? Omdat ze actie vieren voor hun eigen land. In Nederland die niks voor ze. Ze beloofden van alles, maar er gebeurde niks. Nou, zo simpel wie het net. Er zijn wat te volle belangen internationaal. De situatie is heel complex. Ik is heel goed zeggen dat de Molukkers daar een beetje de dupe voor waren. Ik vind het wel logisch dat ze dat net pikten en een actie vieren. Terrorisme weet, dat kist dus oer het net tasten. Maar het waren toch de kapers die deesketten waren? Dat kent toch niet oors? Terrorisme was nog een keer keihard aanpakken, als dat dan leuk vindt of net. Oors kan helpen maar geweld zien gelijk, Harry. En trouwens, bij die eerste treinkaping hadden ze passagiers deesketten, die kapers. Maar hier is ze net een beetje gelijk dan. Ze wonen gewoon aandacht. Aandacht? Je bent toch geen bij, hè? Bij niemand aandacht, hè?